blij dat jullie er zijn. We gaan zo de oorlogsslachtoffers herdenken van IJsendijken. We hebben een kleine ceremonie van een paar minuten, bloemlegging en glaspost. En toen ook terug in de stilte. En daarna zullen we kort nog even wat zeggen namens de leden en het bestuur van de Stichting IJsendijken Bevrijd. We zullen eerst starten zo dadelijk met de bloemlegging. Namens de stichting zal de heer Luc Segers een bloemetje leggen ter nagedachtenis aan de oorlogsslachtoffers die gevallen zijn in de Tweede Wereldoorlog of als gevolg van die heftige oorlog. Geachte aanwezigen, vandaag herdenken we de burgerslachtoffers van IJsendijken en soldaten van die zinloze oorlog die de Tweede Wereldoorlog was. Vele malen noemen we deze herdenking een mogelijkheid om de vele ruzies tussen verschillende landen te beëindigen dan wel niet te beginnen en te kiezen voor de dialoog. Blijkbaar krijgen gefrustreerde leiders nog steeds onderdanen op hun hand om aanvallen op hun buurlanden, zoals nu andere Poetin van Rusland en met hem nog meerdere wereldleiders dat nu weer doen, te rechtvaardigen. De kernwapens achter de hand voorkomen aan de ene kant excessen, maar aan de andere kant zijn ze een obstakel om agressors tot vrede te dwingen. De gesoficeerde wapens van nu geven de burgers en soldaten geen enkele kans meer om te ontsnappen en maken de huidige oorlogen, waar dan ook in de wereld, nog vreder en onmenselijker. Nu beseffen we des te meer hoe erg de mensen in de Eerste en Tweede Wereldoorlog hebben afgezien. Hoe onzinnig soms blijkt, gaat de stichting toch door met herdenken. Vertellen in beeld en geluid dat we door verbaal overleg meer kunnen bereiken dan met de dood en verderf. Ik dank u aan onze stichting IJsendijken Bevrijd.